Goedenavond, u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag, zaterdag 24 oktober. De politie is nog altijd op zoek naar meer informatie over de overleden man die vorig weekend bij de Oesterdam bij de Bergse Diepsluizen gevonden is. Om nu meer informatie te krijgen heeft de politie nu een bijzonder opsporingsmiddel ingezet. Digitale bannering en informatieborden langs de weg. Omdat dit toch een gebied is waar wel heel veel mensen passeren, maar niet heel veel mensen wonen. Een buurtonderzoek, dat kunnen we dus niet doen. Dus we hebben aan beide kanten van deze sluis zo'n taxcar weggezet. Nou, die trekt behoorlijk de aandacht. En we hebben het ook gecombineerd met digitale banners. En dat betekent dat iedereen die hier gistermiddag vanaf 1:00 of 3 tot vanochtend 10:00 was en zijn telefoon opent, dus op internet gaat op zijn smartphone, die krijgt een bannertje te zien. Eigenlijk de ouderwetse oproep. De politie vraagt uw aandacht voor het volgende. Wie met grote snelheid langs deze borden rijdt, zou wel eens wat informatie kunnen missen. Ik denk dat je het helemaal niet ziet, denk ik. Want je bent bezig met die sluizen zo, maar er staan ook nog borden bij. Om die te proberen te lezen. Dus ja, voor mij rijden er gewoon heel hard voorbij. We hebben het in het verleden al een aantal keren gebruikt. We gebruiken het eigenlijk bijna alleen maar bij kapitale delicten. Dus moorden of ernstige geweldsmisdrijven. En het levert in het verleden wel tips op. Wij hopen dat het nu ook tips oplevert. Of dat zo is, heeft de politie vandaag nog niet bekendgemaakt. Nog gebrek aan 200 matrassen of 50 tv's? Cruiseschip Star Pride, dat al 4 maanden in de haven van Vlissingen ligt, wil er vanwege een grote renovatie vanaf en zoekt een organisatie om de spullen aan te doneren. Er komen ook nieuwe cabins bij, nieuwe kamers. Dus ze willen dat alles hetzelfde is. Dus ja, vandaar dat ze die 200 matrassen weg willen doen. De matrassen zijn nog maar een jaar oud en van goede kwaliteit, zegt de expert. I have a good mattress in my cabin too, yes. I have. They are very good. And so they will last long. Geïnteresseerden moeten zich wel snel melden. Het schip vertrekt volgende week naar Italië en de matrassen gaan niet mee. No, unfortunately not. They would have been just thrown away. Kan ik als particulier me nou ook melden? Dat kan, maar dan moet u wel alle 200 matrassen gelijk meenemen. Ik weet niet, als een particulier een vrachtwagen heeft of iets van vervoer, dan kan hij ze meenemen, kan hij ze ophalen. Wat er verder mee gebeurt, maakt ons in feite niet zoveel uit. Maar het is zonde om deze matrassen bij het grofveld te zetten. En misschien kunnen we mensen ermee helpen. Het zij asielzoekerscentrums, andere liefdadigheidsinstellingen, noem maar op. De Jumbo in Capelle doet samen met 16 andere zelfstandige ondernemers in Zeeland mee aan de landelijke meerwaardecampagne. We willen hiermee laten zien wat wij als lokale ondernemers voor meerwaarde hebben in de samenleving. Door alle positieve reacties die klanten geven ten opzichte van de lokale ondernemers, willen ze bij het kabinet duidelijk maken dat de lokale ondernemers echt wel gehoord en gesteund moeten worden. Het boek reist het hele land door en blijft 3 dagen liggen bij de deelnemende winkel, zodat klanten erin kunnen schrijven. Ons kent ons, waardoor je veel voor elkaar kunt betekenen, lopend of fietsend. Ik heb opgeschreven dat het levendigheid brengt in het dorp als je winkels hebt. En dat trekt ook weer andere winkels aan. En het is makkelijk dat het dicht in de buurt is, zodat je op de fiets je boodschappen kan doen en niet naar Goes hoeft met de auto. Dus het is ook weer goed voor het milieu. De reacties worden per provincie gebundeld en op 20 november, de dag van de ondernemer, gepresenteerd aan het kabinet. Daarnaast wordt verwacht dat er genoeg verhalen binnenkomen om er de langste kartonnen slinger ter wereld van te maken en daarmee een record te vestigen in het Guinness Book of Records. Eigenlijk zouden de voetballers van Luctor Henkensand vandaag de derby tegen Patrijzen spelen, maar de competities liggen stil. Om toch fit te blijven wordt er de komende weken wel getraind door de ploeg van Giovanni Sierenveld. Dus we hebben gewoon in alle 4 de hoeken hebben dan verschillende oefeningen uitgezet. En dan nog een extra afwerkoefening. En dat doen we zo plus minus 10 minuten en dan draaien we door. Ik ben heel blij dat de club en Giovanni ervoor heeft gekozen om wel te trainen. Op een mooie manier denk ik. En je had ook thuis kunnen zitten, maar dan word ik helemaal ongelukkig. Dus ik ben heel blij dat we gewoon kunnen trainen. Trainen gaat in groepjes van 4 met steeds dezelfde spelers. Voetbal blijft een contactsport, maar contact dat is op dit moment verboden. Dus krijgen de spelers andere oefeningen voorgeschoteld. Ik denk dat het voor de spelers minder leuk is, omdat je natuurlijk op voetbal bent gegaan om te voetballen. En je mist die duels, je mist eigenlijk die contact met elkaar.
En dat kan nu niet. Dus dat gaat wel vervelen op een gegeven moment. Maar ja, het is niet anders. Als je klaar met training, het leukste is wat je gaat doen, is het partijtje natuurlijk. En dat mis je. Maar ja, ik vind de training nog steeds heel leuk. Dus we gaan moe en voldaan naar huis uiteindelijk. Vannacht gaat de wintertijd in. Om 3 uur gaat de klok een uurtje terug en is het opnieuw 2 uur. Extra tijd dus om een uurtje langer te slapen of om morgen lekker vroeg op te staan. De herfst is nog mooi als het zonnetje schijnt en het waaide vandaag niet al te hard, windkracht 4 tot 6. Zeker in het bos was het nog goed toeven, maar het werd toch steeds meer een flets zonnetje en het raakte ook helemaal bewolkt. Er nadert immers ook een front uit Engeland. In de loop van de nacht en vooral morgenochtend in de eerste vroege uren zijn er een paar fasen met regen te verwachten. Lokaal kan wel een millimeter of 5 vallen. En er staat vrij veel wind, windkracht 5 tot 7 uit het zuiden vannacht. Die regenzone gaat dan voorbij morgenochtend, er vallen nog wel een paar buien, maar morgenmiddag kan de zon af en toe doorbreken. Dat betekent trouwens niet dat het helemaal droog blijft, vooral aan zee is er later in de middag en morgenavond weer kans op enkele buien. De maximumtemperatuur die is een graad of 13 bij windkracht 4 tot 6 uit het zuidwesten morgenmiddag. Wat mogen we dan volgende week verwachten? Wel, maandag is er vooral in de kustzones kans op enkele flinke buien, kans op onweer ook. Dinsdag valt er verspreid een bui, maar dan zijn er ook meer opklaringen. Daarna komt er af en toe een zonne met regen van de oceaan naar ons toe, afgewisseld door een paar zonnige perioden. En tot zover voor nu. Hierna ben ik natuurlijk nog met u terug met Zeeland de Week. Dus graag tot zo en anders nog een fijne avond.